Het lijkt nu echt begonnen, de elektrische autorevolutie. Na Tesla zijn ook Porsche en Mercedes bezig met het bouwen van elektrische auto's. Maar wist je dat we wel vaker op het punt hebben gestaan om meer elektrisch te gaan rijden? Kom, we maken even een tijdreis. En die begint al in 1828, want toen bedacht de Hongaar Ágnos Jetlik de eerste elektrische auto. Of nou ja, een elektrisch skateboard. Dat werd daarna de eerste elektrische motorfiets en weer daarna de eerste elektrische auto. Die er nog een beetje uitzag als een koets zonder paarden, omdat dat nou eenmaal ons referentiekader was. En het ging hard. Rond 1900 was 1/3 van de auto's die in Amerika op de weg zat elektrisch. Maar toen kwam Ford met zijn Model T. Die sneller en goedkoper was dan de toenmalige elektrische auto. Een benzineauto kostte toen $650 en de elektrische versie het dubbele. De elektrische auto werd voorlopig over de schutting gegooid. Maar na de Tweede Wereldoorlog was fossiele energie in één keer heel erg schaars. Een reden voor heel veel Europese fabrikanten om het experiment toch weer aan te gaan met elektrische auto's. Maar na een tijdje kwam fossiele energie weer in trek en legde elektrische auto's weer het loodje. En zo werd de benzineauto weer populair. Vanaf de jaren 70 is er weer een opleving. De meest geproduceerde elektrische auto ooit is op dat moment deze. Heel schattig. Pas een jaar geleden is hij in productieaantallen ingehaald door Tesla. Maar ook de productie van deze auto's stopt in de jaren 80. Ja, en in de jaren 90 was het weer zover. De Amerikaanse staat Californië wilde minder vervuilende auto's op de weg. In 1996... electric cars began to appear on roads all over California. Dat feest duurde een stuk korter dan gedacht en de auto's werden weer van de weg gehaald. 10 years later, these futuristic cars were almost entirely gone. Volgens de makers van deze documentaire kwam dat door, jawel, de olielobby. Dat maakte acteur Tom Hanks niks uit. Hij kocht gewoon zo'n elektrische Toyota. That is the all electric thing. Does that really, really work? People do not understand how an all electric car works. But here's how it works. They ask me all the time, how does it work? I said, well, this is amazing. What you do is with this electric car, Dave, you put the key in and you turn it. Wow. And then there's this thing on the floor called the pedal. A pedal. And what you do is you press on that and believe it or not, that sucker goes. Sinds 2003 zitten we natuurlijk in de Tesla Hosanna-sferen. Maar vergeet niet, ook dat bedrijf ging in 2008 bijna failliet. The recession was particularly difficult for car companies. And right as in the summer of 2008 we had to raise a big funding round. But because of the collapse in the financial system, that funding round didn't happen. And we were able to just complete a financing round that was just barely enough to keep the company going. And we closed it on the last hour of the last day that it was possible to do so. Poeh, wat hebben wij vaak afscheid genomen van die elektrische auto. En misschien is dat nu al voorbij. Misschien gaan we over 10 jaar wel met z'n allen elektrisch rijden. Of misschien wel op waterstof. Hoe dan ook, laten we nu voor eens en voor altijd die auto op fossiele energie de prullenbak ingooien.